Verhitte protestactie tegen prijsverhoging. Suriname prominent aanwezig op de Expo Dubai 2020. Geen botbreukbehandeling in AZP. Het gips is op. En COVID-19 update. 48 mensen positief getest en 2 mensen overleden. Goeiedag. Dit is Regionieuws TV Suriname van 17 augustus 2021. De door Stefano Biervliet georganiseerde protestactie van gisterenmorgen op het Onafhankelijkheidsplein in het centrum van Paramaribo heeft een paar honderd demonstranten aangetrokken. Er was veel politie op de been. De omgeving rond het plein was door de politie hermetisch afgesloten. Het Onafhankelijkheidsplein bleef leeg. Biervliet ontdekte zelf al rijdende in zijn auto op weg naar het plein dat de straten in de omgeving waren afgezet. De groep protestgangers verzamelden zich op de hoek van de Henk Aaronstraat en de Grote Kromweg. Daar werden ze vanuit een geluidswagen door Biervliet en enkele anderen toegesproken. Men eiste het terugdraaien van de verhoogde brandstofprijzen en het ongenoegen werd geuit over de onbetaalbare kosten voor het levensonderhoud. Menigeen uit de groep actievoerders lieten niet mis te verstaande bewoordingen blijken hoe zij over de regering en het gevoerde beleid denken. President Santokki werd uitgemaakt voor leugenaar. Vervolgens tocht de groep demonstranten richting het assembleegebouw. Daar eisten ze dat de volksvertegenwoordigers naar buiten kwamen. Na enige tijd werden ze kort toegesproken door assembleevoorzitter Marinus B. die zei contacten zullen maken met de president en te vragen naar de oplossing. Enkele sprekers uit de groep protesterende die spontaan het woord voerden en zich richtten tot de B, schetsten de zeer moeilijke omstandigheden waaronder de bevolking het moet zien te overleven. Ik ben een christen en ik ga nooit naar een massameeting. Maar vandaag ben ik gekomen om uiting te geven aan mijn onvrede over de onhoudbare situatie voor ons. Aldus een bejaarde vrouw. Uiteindelijk hielden de autoriteiten voet bij stuk. Geen protestactie. Het bleef bij een woordenwisseling met assembleevoorzitter Marinus B. Een impressie. Post-traumatische soort. Zou je nog eens hebben, dit is maar zijn leeskrantie,
desmasa no abuku, desmasa ne gota pa internet. Maandelijks gaat de brandstoffenprijs aangepast worden. Maandelijks. Die de PHP, de ABO, de NPS, de PL, betaki in de media, a verkiezingscampagne, de man betaki, Suriname, jullie gaan niks moeten inleveren, want jullie hebben het al zwaar genoeg. Nee? De man dat Suriname, jullie gaan niks inleveren, want jullie hebben het zwaar genoeg. Dat na één. Mico je ook toe om dat machine dat in de winkel alle de prijs. Ik ring. Maar je salaris is dan? En if you na pas strati dat is op dat aan de roko. If you na wat leerkracht dat is op dat aan de roko. If you know a police officer is a back on it, if it's a back, you know a filter on a strati man, you sub back on it. That's the me, the competent man, sama nga u alamalaja, uno that no tapu mofo. I'm not a straight it is up again. As trade is in our begin and our free time protest. In a big tak we go stop a road choice that we're trying to manage it on the street. We can take some money, trying to manage it on the day. I'm not too low street. But what you need to know is there comes a phase 1, a phase 2, and a phase 3. ABS. Suriname is wat betreft haar duurzaamheid een voorbeeld voor de wereld. Dit gegeven levert het land een voorname positie op tijdens de Expo 2020 in Dubai vanaf 1 oktober tot eind maart 2022. Daaraan doen 192 landen mee. En een verwacht aantal bezoekers van 25 miljoen. Aldus minister Albert Ramdin van Buitenlandse Zaken, International Business en Internationale Samenwerking. Op een speciaal belegde persconferentie deelde hij mede dat Suriname aanwezig is in de categorie sustainability, dat is duurzaamheid. Tijdens de persconferentie ging de bewindsman samen met zijn collega Jupitana van Transport, Communicatie en Toerisme en Asher Bajin van Financiën en Planning in op de Surinaamse aanwezigheid op de expo. Het belangrijkste moment voor Suriname op de expo is de Nationale Week, die begint op 27 november. Het gaat dan om nationale dingen waarop de landen kunnen tonen wat zij te bieden hebben. Verschillende wereldleiders zullen aanwezig zijn. President Santokki zal aanwezig zijn met een aantal prominenten van het bedrijfsleven, waardoor een culturele presentatie van Suriname zal worden gegeven. Doelstelling is goed netwerken, zaken doen en Suriname op een positieve en duidelijke manier uitdragen, zowel onze fysieke als emotionele rijkdommen. Aldus minister Ramdin. Verder zei hij dat de deelname niet als een kostenpost moet worden gezien. Hij erkent dat het veel kost, maar benadrukt dat Suriname heel wat aan de wereld te bieden heeft. Dubai schenkt Suriname gedurende de 6 maanden 80% van de kosten die gemoeid zijn met deze operatie. Totaal kost de Surinaamse deelname 2,4 miljoen US dollars, waarvan 1,5 miljoen dollar wordt betaald door Dubai. De rest wordt door Suriname opgebracht en dat is ongeveer 900.000 US dollars. Dit bedrag is door de Raad van Ministers goedgekeurd als een soort financiering. We gaan proberen een deel van het bedrag terug te verdienen door middel van sponsorship en bijdrage. In het Academisch Ziekenhuis Paramaribo, het AZP, werden maandag geen botbreuken behandeld en in het gips gezet. De vakgroep orthopedie laat in het ziekenhuis patiënten middels een aanplakbiljet weten dat het AZP thans wederom geen gips in voorraad heeft. Volgens de vakgroep kan buiten onze schuld geen traumazorg ofwel botbreukbehandelingen worden geboden. Voor verdere instructies dienen patiënten contact op te nemen met de directie van het AZP.
De directie van het AZP, Claudia Marcia Redan, laat in een reactie weten dat het gips vandaag wordt geleverd. Tot slot een COVID-update. De huidige situatie volgens het ministerie was gisteren dat 48 mensen positief zijn getest. 2 personen zijn overleden. Er liggen 77 mensen in het ziekenhuis, waarvan 19 personen op de intensive care. Advies, houdt u aan de maatregelen. Tot zover het Regio Nieuws TV Suriname in samenwerking met Dagblad Suriname. Meer uitgebreide informatie leest u na op www.dbsuriname.com. Dank voor uw aandacht. Blijf gezond.